Winkelcentrum Groenhof kampt al geruime tijd met leegstand. Plannen om te renoveren komen echter niet van de grond. Het is denk ik een jaar of twee geleden begonnen met de eerste leegstand. En dat is behoorlijk opgelopen. Er zijn winkels failliet gegaan. De anderen hebben zelf besloten om te vertrekken. Er ligt een plan om grote Lidl hier te vestigen. Dus dit gedeelte van het winkelcentrum is ook leeggemaakt voor de verbouwing. Maar dat staat al grotendeels nu een half jaar leeg te wachten. Bezwaren van omwonenden zorgen ervoor dat er nog niet van start kan worden gegaan met de bouw van de Lidl. Ja, dat heeft te maken met het vrachtverkeer. Hè, dus de bevoorrading van Lidl, dat gaat een aantal keren per dag. Gaat er met grote vrachtwagens hier rond de flat gereden worden, rond de Ceres flat. Daar zijn de omwonenden bang voor? Nou ja, het staat vast dat het gaat gebeuren, maar het is natuurlijk niet zo bevorderlijk voor het klimaat en voor het lawaai. De overlast, maar ze gaan ook vlak langs de ingang rijden. Dus ja, dat neemt ook enig gevaar met zich mee uiteraard. Wat zijn de gevolgen voor u als winkelier? Nou, we merken het hoofdzakelijk in de aanloop van de klanten. We hebben minder klanten. Nou ja, minder klanten betekent ook minder omzet. Nou, we hebben al 5 jaar geleden een recessie achter de rug. En nu krijgen we weer een jaar wat we nu hebben dat er minder klanten zijn. Dus we hebben het gewoon moeilijker op dit moment. Wat zou u graag zien dat er hier zou gebeuren in de Groenhof? Nou ja, dat het weer een winkelcentrum wordt zoals het was voorheen. Het beste boodschappencentrum van Amstelveen. Dat zijn wij altijd jarenlang geweest. En dat krijgen we alleen maar weer terug als het volledig weer bezet is. Ik hoop dat mensen met elkaar, alle belangengroepen, zeg maar, met elkaar in gesprek gaan. En daar toch een oplossing weten te forceren. Zo niet, dan wordt het een juridische gevecht. En dan kan het nog wel een jaar, anderhalf jaar duren voordat het zover is. Er zijn toch heel veel klanten die naar andere winkelcentra zijn gegaan. Van de Hooplaan is mooi gerenoveerd. Westwijk is gerenoveerd. Middenhoven, zij is nu druk mee bezig. Hè. Dus ik hoop dat we de klanten straks allemaal weer terug kunnen halen. En dat hier weer een florerend winkelcentrum wordt gewoon. Dinsdagavond wordt het onderwerp behandeld tijdens de vergadering van de Raadscommissie voor Ruimte, Wonen en Natuur. Zowel omwonenden als winkeliers komen dan aan het woord.